Naast elkaar. Op een druilerige zaterdag in november voelde een man dat deze stad ook zonder permbloei of terrasgelach iets bijzonders had. Dat hier iets lag om op te pakken, dat hier altijd wel iets te doen was. Hij verlaat zijn eerste liefde om met ons verder te gaan. Overdag dromen uitwerken en s'nachts goed slapen. Met de telefoon aan. De burgemeester komt niet in zwembroek. Maar met stropdas komt hij graag langs om te vertellen over het waarom, zoals verhalen die beginnen met buitenslapen op karton. Hij weet dat verschillen naast elkaar bestaan, zoals het zwart en wit van onze club. Hij zegt: "Het is ongelooflijk belangrijk om elkaar vast te houden." En hij laat zien: "Je moet voor dromen durven gaan."